Welkom bij een nieuwe McGecko Spotlight. Vandaag kijken we naar iets wat elke gamer zal aanspreken. Het Cherry MX Board 3.0 S RGB mechanisch toetsenbord. Of je nou houdt van tactical feedback, snelle responses of een strak design, deze toetsenborden hebben het allemaal. Opvallende RGB verlichting en stijlvol uiterlijk in verschillende kleuren. Blijf vooral kijken, want we gaan dieper in de switches en het design en waarom dit toetsenbord echt een aanrader is. Het Cherry MX Board 3.0 S RGB heeft een solide bouw met een aluminium topplaat die niet alleen stevig is, maar ook een premium feel geeft. Of je nou voor de opvallende roze variant gaat of liever voor de strakke witte versie, beide zien er fris en stijlvol uit op je bureau. Daarnaast zorgt de RGB verlichting dat de toetsen helemaal naar je eigen smaak kunt instellen. Wat dit toetsenbord echt onderscheidt zijn natuurlijk de Cherry MX switches. Bij McGecko kun je kiezen uit 3 populaire varianten. De MX Blue, de MX Red en de MX Brown. De MX Blue switches geven je die bekende klik en tactiele feedback. Perfect voor als je voor het klassieke typegevoel gaat en duidelijk hoorbare toetsaanslagen wil. De MX Red switches zijn lineair en stil, wat ze ideaal maakt voor snelle gaming en typen zonder veel geluid. En dan heb je nog de MX Brown switches, die een zachte tactiele bump geven zonder de klik. Een mooie middenweg tussen gamen en typen. Welke switches je ook kiest, je krijgt een responsief en betrouwbaar toetsenbord dat je typesessie of gamesessie naar een hoger niveau tilt. Naast het typegevoel heeft het MX Board 3.0 S ook handige features die het dagelijks gebruik makkelijker maken. Zo heb je anti-ghosting en NKRO, waardoor elke toetsregistratie nauwkeurig is, ook terwijl je meerdere toetsen tegelijk indrukt. De USB-C aansluiting maakt het aansluiten en loskoppelen makkelijk en snel, perfect voor wie zijn setup vaak meeneemt of vaak on the go is. Ook kun je met de Cherry Utility software makkelijk je RGB verlichting aanpassen en je macro's instellen. Handig als je net dat extra controle wil in je games of in je workflows. Dus, of je nou een gamer bent die snel wil reageren, een student die uren typt of een creatieveling die houdt van een strakke en functionele setup, dit toetsenbord past eigenlijk altijd. Vooral de combinatie tussen kwaliteit, verschillende switch-opties en personalisatie maken het erg veelzijdig. En kijk nou eens, ze zien er ook prachtig uit. In het roze of in het strak wit, het past eigenlijk altijd op je bureau. Kortom, het Cherry MX Board 3.0 S RGB is een premium mechanisch toetsenbord met een topkwaliteit switches, mooie RGB verlichting, een stijlvol design, of je nou van die tactiele klik houdt, of van de stille blue of red switches, of voor de zachte brown. Er zit altijd een perfectieoptie bij voor jou. Check de link in de beschrijving voor alle kleuren en switchopties bij McGecko. Vergeet niet te liken, abonneren en in de comments te vertellen welke van de twee jouw favoriet is. Tot de volgende Spotlight!